Vrijdag 16 september, Boris is 3 jaar geworden. En is er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is hij. Dat vinden we alle zo prettig, ja, ja. En daarom zingen we blij, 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 blij. Hij leven lang. Hoera, hoera, hij leven lang. Hoera, hoera, hij leven lang. Hoera, hoera. Lang zal hij leven, lang zal hij leven, lang zal hij leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hyper de piep. Hoor eens. Hoera. Hyper de Hoera. piep. Hoera. Hoera. 3 keer. Hyper de piep. Hoera! Hoera. Boris, ben je een beetje verlegen? Hé, hey. Oepie. Mag ik even? En dan? Wat zijn we aan het doen? Nou, we zijn aan het zingen, want wie is er jarig vandaag? Ik. Ja. En hoe oud is Ikke geworden? Hoe oud? Vergeet het niet. Weet je niet. Gisteren wist je het nog wel. 2 jaar? Ja. Of 4? Nee. 3? Ja. 3 jaar, hè? Ja, 3 is hij geworden. Ja. 3 jaar is Boris. En- Hoera. En net naar de kapper geweest, hè, Boris? Ook nog. Ja.